De Stadspartij, het CDA en de Partij voor de Dieren pleiten voor een overgangsregeling voor hondenbelasting voor de bewoners van Meerstad. Per 2017 verwelkomt Groningen de ruim 800 bewoners. Voor die bewoners neemt de belastingdruk toe. Met name de hondenbelasting tikt stevig aan. In de gemeente Slochteren hoeven hondenbezitters niets te betalen. In Groningen betalen ze €115 voor één hond, €285 voor twee honden en meer dan €500 voor drie honden. In het eerste jaar dat ze bij ons komen betalen ze 1/3 van het bedrag. In het tweede jaar 2/3 van het bedrag en in het derde jaar moeten ze het volledige bedrag betalen. Vandaag werd bekend dat ook Ten Boer bij de stad komt. Daar wordt op dit moment ook geen hondenbelasting betaald. En Ten Boer is in 2012 uit mijn hoofd de hondenbelasting afgeschaft. Op initiatief van de bewoners zelf. Met een aantal voorwaarden. Zo van hondenbezitters moeten wel zelf de hondenpoep dan opruimen. Dat was een groot succes. En het college daar heeft zich daar aan de belofte gehouden om hondenbelasting af te schaffen. Wellicht als Ten Boer bij ons komt, kunnen ze ons leren hoe ze dat doen. En dat we hondenbelasting ook hier weer eens ter discussie kunnen stellen. De Stadspartij krijgt bijval van Ella Kool uit Meerstad. Gemeente Slochteren die houdt geen hondenbelasting. Dus dat houdt in dat je daar totaal niet voor hoeft te betalen. We hebben hier vrij lopen met de honden. Geen speciale uitlaadgebieden. En in de gemeente Groningen en in de stad Groningen, daar betaal je wel degelijk hondenbelasting. En dat is toch behoorlijk prijzig. Ze wil eigenlijk helemaal geen hondenbelasting. Ik hoop dat zij Meerstad, omdat het steeds hondenbelastingvrij is geweest, dat ze ook Meerstad hondenbelastingvrij houden. Dus zelfs niet in versering, gewoon helemaal niet? Liever niet natuurlijk, nee. En als het echt moet, dan inderdaad gefaseerd, maar niet zo'n hoog bedrag als de stad Groningen. Vanavond praat de gemeenteraad over het voorstel.